Ja. En zo zitten wij hier in de Eurostar van Brussel op weg naar Londen. Londen. Gaan wij morgen een receptie bijwonen, al waar de ambassadeur van Nederland de eer heeft om de Engelse vertaling van mijn eerste roman Het Instituut aan mij te overhandigen. Ik vind het zelf toch eigenlijk ook wel hier. Ik vind het leuk dat dat gedaan gaat worden. En wij hebben leuke gasten ook. Want tegenover ons zit een Dammy van Geest als mede Paul en Hanen. Hallo jongens. Ja, hallo. Wij vinden het een eer dat ze mee mogen. En hoe heet de Engelse vertaling eigenlijk? Het Instituut? Ja, alleen ik ben er dus net achter gekomen dat ze het origineel van het instituut in het Nederlands helemaal niet eens gelezen hebben. Terwijl dat al uit 1998 stamt. Maar ja, dat zij ze vergeven. Ja, ik ga het straks even voorlezen. Gekomen. Ik dacht al dat het een boek van Voskuil was. Ja, dat is 10 keer dikker. Ja. Dat is 10 keer dikker. Oh. En we hebben natuurlijk ook Mariska Rijmerink hier natuurlijk. Ja, maar die is dat filmen. Dus maar die is dat filmen. In beeld. Kan je jezelf niet even in beeld nemen? Maar je kan hem overnemen. Opdraaien. Ja, ja. Kijk, dat gaat mooi. Maar jullie allebei, Mariska en Vin. Maar deze vlogjes mogen ook niet te lang zijn. Nee, dus is het klaar. Ja, dus, is het klaar. Nog even is het zo. Nu klaar? Nog even de buiten eten. Doet. We gaan er elke dag één maken. Oh.